Oké. Okay. Goed lachen. Ik val met de impro de meteen in huis. Ik stap naar voren, kijk naar ons publiek en ik zie de prachtige juffrouw hier vooraan zitten met de voornaam beluidende Annelies, de schrijfster. Absoluut. Jouw lievelingskleur, alsjeblieft, Annelies? Blauw. Blauw. En als je een voorkeur van een seizoen mag aanstippen, dat luidt het? Zomer. Zomer. Oké. Okay. Blauw en zomer. We brengen, of de spelers brengen, een ode aan jou, Annelies. Rishi, jij mag het op natuurlijke wijze even brengen. Annelies, 's nachts tijdens de zomer kan het afkoelen. Maar langzaam maar zeker, wanneer aan de einde de zon begint te stijgen, dan zien we het blauw verschijnen aan het firmament. We zien oranje, we zien blanje, we zien bleu. En net op dat moment zie ik jou verschijnen. Aanvankelijk gewoon een wazig beeld met de zon achter je en naarmate de zon hoger en hoger en hoger schijnt, besef ik eigenlijk, de zon staat voor mij. Dat ben jij. Wauw. We gaan het stijl bijhalen om het nog wat te kruiden en te spijzen als het ware. Shakespeare. En deze is voor Thomas, ode aan Annelies op Shakespeareaanse wijze. Oh, Annelies! Oh, mijn Annelies, gij jonkvrouwen, gij prachtige vrouwen. Wanneer ik op mijn balkon sta en door de zomer door de wolken kijk, over mijn grote koninkrijk, dan zie ik de zon, het blauw van de lucht. Maar ja, ook, die steeds dichter en dichter naar mij toekomt. Op jouw hart, recht naar mijn tere, tere hart. O, Annelies, ik hou van jou. Dank je wel.